zo met de hand. Ik doe het altijd met de borstel met de hand. Ja, ze zeggen dat heel veel zand erin zit, weet je wel? Ja, ik ga... Dit is 2,85 geloof ik ook. Ja, 2,85, 40, 19. En wat zit er dan onder? Nou, heb ik, oh, die heeft 350 volgens mij. Zo dus. Ja, dat gaat helemaal nergens.